2 Kreuzburg. Honorary guest, geachte aanwezigen. Het was begin 1942. Het lugubere gehuil van gillende sirenes bracht ons tot de harde realiteit dat er oorlog was uitgebroken in ons vredig en idyllisch Nederlands-Indië. Maar wij waren niet bang. Kom nou, niets te vrezen van die krompotige, bijziende, in blikken panzerwagens rijdende spleetogen. En werd er niet telkens over de radio met luid brallende stem verkondigd: liever staande sterven dan knielende leven. Wij voelden ons onverslaanbaar. Echt waar. Maar toen brak 8 maart aan met het slechte bericht dat onze zeer gerespecteerde gouverneur-generaal, jonkheer Tjarda van Starkenborg-Staghouwer, de capitulatiedocumenten had getekend. En terwijl over de radio de wegstervende klanken van ons volkslied, het Wilhelmus, nog nauwelijks meer hoorbaar waren, kwam het afscheidswoord van de Nierom-omroeper: vaarwel tot betere tijden. Het werd akelig stil over het hele land. De schreeuwers van liever staande sterven dan knielende leven waren toen al lang gevlucht, uitgeweken naar Australië. Op bevel van hogerhand, beweerden zij, later nogal arrogant. Wat er daarna gebeurde in onze mooie gordel van smaragd, hoef ik hier niet in details te vertellen. Er zijn genoeg boeken geschreven over de enorm brede lijdensweg welke onze vaders, ooms en verdere familieleden als krijgsgevangenen hebben moeten gaan. En even zoveel is gepubliceerd over de burgerinterneringskampen voor de mannen, vrouwen en kinderen. Het is een algemeen bekend feit dat percentagegewijs in ons Indië totaal meer doden zijn gevallen onder de Japanse hiel dan in Nederland onder de Duitsers. En hierbij zijn de duizenden en duizenden Indonesische dwangarbeiders, de Rumosha's, nog niet eens inbegrepen. Er is echter heel weinig geschreven over de zogenaamde buitenkampers. Die hadden geen beschermende omheining om zich heen. Die moesten maar zien hoe te overleven zonder enige inkomsten. Dag in, dag uit, als weerloze moeders te moeten kampen met de dreigende, denigrerende houding van de inheemse bevolking, die min of meer de vrije hand hadden gekregen als zijnde de bondgenoten van de overwinnaars. En die kregen gegarandeerd een premie indien zij iemand die zij alleen maar verdachten konden aangeven bij de gevreesde Kempetai. Voor ons huis, in de schaduw van een grote tamarindeboom, zittend op zijn fiets, bleef elke dag op de gekste tijden een jonge Indonesiër urenlang zijn strootje roken, al leunend tegen de boom, terwijl hij steeds bleef gluren naar ons huis en dat van onze buren. Waarom hij dat deed, mag Joost weten, maar het was onder die omstandigheden wel heel zenuwslopend. Zo leefden wij onder een zware geestelijke druk en luisterden van de weeromstuit graag naar allerlei geruchten en voorspellingen. Beroemd werd de eeuwenoude voorspelling van vorst Joyoboyo, dat het gele ras zou heersen voor de tijd dat de jagung zou groeien en rijpen. Dat waren slechts 3,5 maanden. Dat zou dus betekenen maart, april, mei en juni. Iedereen begon de dagen te tellen.
En de spanning steeg hoger en hoger naarmate de jagung rijpte. Helaas, de oogst ging voorbij zonder dat er iets gebeurde, behalve dat de honger nijpender werd. Later bleek dat vorst Jojo Boyo het getal 3,5 goed had voorspeld, maar dat het jaren waren en geen maanden zoals we allen hadden gehoopt. En zo leefden wij angstig en schichtig verder. Vooral toen onze voormalige kokkie al hevig huilend op bezoek kwam met het hartverscheurende verhaal dat haar man en 14-jarige zoon waren geronseld om als romojas voor de jacht te gaan werken. Al schrikkend vroeg zij of zij en haar dochtertje van 6 jaar bij ons mochten wonen. En zij zou dan helpen met alle huishoudelijke karweitjes zonder betaling. Mijn broertje en ik juichten dit plan gretig toe, maar wij waren wel wars van elke dag het huis dweilen, badkamer en wc schoonmaken en op die oude knarsende fiets met Banmati naar de passer te gaan om inkopen te doen. De geestelijke pressie werd ondraaglijk, wat duidelijk merk was door het alomheersende slechte humeur. De minste geringste aanleiding om onderling ruzie te maken. En toen opeens loeiden de sirenes weer. Maar ditmaal begroetten wij dat akelige gillende geluid met stille blijdschap. Want uiterlijk vertoon was immers veel te gevaarlijk. Naar de schuilkelders gaan had geen zin, want die waren intussen bijna ingestort en beslist volgelopen met regenwater. Dus bleven we stil en vol spanning op een open plek in de achtertuin de donkere hemel afturen. Elkaar enthousiast een ribbenstoot gevend als de zoeklichten heel hoog een zacht brommende bommenwerper in hun lichtbundels hadden gevangen. En natuurlijk vol leedvermaak grinnikend wanneer het nijdig blaffende luchtafweergeschut die hoogvliegende zilverkleurige vliegtuigen absoluut niet konden bereiken. Na afloop van het luchtalarm werd er uiteraard druk gegist welke geruchten wij moesten geloven. Waren de Amerikanen echt al dichtbij? En zo kwam augustus 1945. Dat er iets ernstig gaande was, merkten we wel aan het onrustige gedrag van het steeds luider schreeuwende en baldadiger wordende volk. En de geruchten stapelden zich op, de een nog onwaarschijnlijker dan de ander. Het geweldigste nieuws was wel dat de oorlog was afgelopen. Maar waar bleven de bevrijders? Waarom werd het gezag van de Japanners niet overgenomen? Er ontstond duidelijk een vacuüm. En in die algehele afwezigheid van gezagsdragers kwam de eenzijdige onafhankelijkheidsverklaring van Indonesië. Dat was 65 jaar geleden. Pas in dit land, ons nieuw land, hebben wij kunnen leren dat ondanks de onprettige omstandigheden van toen, wij toch het feit moeten blijven herdenken dat op deze dag, de 15e augustus, Japan capituleerde en dus de oorlog in de Pacific was afgelopen. En in dit land, waar men tot nu toe nog het einde van de Eerste Wereldoorlog herdenkt, mogen wij, nieuwe ingezetenen, beslist niet achterblijven. Met het eren en gedenken van de onze, die in krijgsgevangenkampen, in interneringskampen en ook buiten de kampen hebben geleden en het grootste denkbare offer hebben gebracht, hun leven. Ik dank u voor uw aandacht. Yeah. Het volgende lied wordt u gepresenteerd door de heer John van Borgen. The next song will be presented to you and sung by Mr. John van Borgen.
Well, thank you for inviting me here to do this song. It is quite an honor. And this song is dedicated for those that died for our freedom. And many of them are probably buried right in this cemetery. And the song is called Fallen But Not Forgotten. He stood beside his daddy, watching soldiers marching by. It was Veterans Day and he wondered, there were tears in Daddy's eyes. Later they laid flowers at a monument of stone. He said, son, my daddy went to fight, didn't make it home. Fallen, but not forgotten. He was a hero, he stood so tall. And forever I will remember, with honor and glory, he gave his all. They left behind their families and the towns that they were born. For the rice paddies of Java, the jungles of Sumatra, there were soldiers in New Guinea, Southeast Asia and World War II. They paid the price, they gave their lives, they fought for you and me. They're fallen, they're not forgotten. They were the heroes, they stood so tall. And forever we will remember, with honor and glory, they gave their all. Freedom is a blessing, freedom has a price. We must remember those who paid it with their lives. Remember the fallen, they're not forgotten. They were the heroes, they stood so tall. And forever we will remember, with honor and glory, they gave their all. Fallen, they're not forgotten. They were the heroes,
song. We zijn gekomen tot het punt dodenherdenken. Hiervoor verzoek ik onze erewacht naar voren te komen. We have arrived at that moment we call remembering our World War II war dead. May I ask our honored God to make their entrance